Say the God of wonder. Zeg de God van wonderen. Say Jesus, I love you. Zeg Jezus, ik hou van u. Thank you for loving me. Dank u wel dat u van mij houdt. And thank you for giving me your love to love you back. En dank u wel dat u mij uw liefde geeft om terug weer van u te kunnen houden. Now you did not hear me. Thank Je you hebt for me niet giving me your gehoord. love to love you back. Dank u dat u mij uw liefde geeft, zodat ik van u kan houden. Now I would love everybody take your seat. En ik wil graag dat iedereen op dit moment gaat zitten. Everybody sit. Iedereen die mag gaan zitten. I know that there are some people babysitting kids. En ik weet dat er bepaalde mensen zijn die op de kinderen passen. And I pray that today Maar ik bid dat vandaag everybody will hear this message. en ieder deze boodschap zal aanhoren. You see, Ziet u, I have been preaching and I've been preaching. ik heb gepredikt en ik heb gepredikt. But today I want to share my secret. Maar vandaag wil ik u mijn geheim delen. Hallelujah. Thank you, Jesus. You see, sometimes we come to church. Ziet u, soms komen we naar de kerk. We see some things, we hear some things. En we zien sommige dingen en we horen sommige dingen. We don't know how it happens. En we weten niet hoe het gebeurt. But we need to start understanding the how. Maar we moeten het hoe beginnen te begrijpen. Today I want to talk about worship. Vandaag wil ik het gaan hebben over aanbidding. I want to talk about worship, praise, and thanksgiving. Ik wil het vandaag gaan hebben over lofprijs, aanbidding en dankzegging. You see, I came here one morning. Ziet u, ik kwam hier op een ochtend. Holy Spirit, breathe on your people. You are the one and only Holy Spirit. U bent de enige echte Heilige Geest. We don't have a substitute. We hebben geen vervanging. You are the head of this church, U bent het hoofd van deze kerk. the leader of this ministry. De leider van deze bediening. We are your servants. Wij zijn uw dienaren. Today I am just your mouthpiece. Vandaag ben ik alleen maar uw mondstuk. Minister to your people. Bedien uw volk. Take away everybody. En haal elke last weg. Heal their hearts. Genees hun harten. Change their story. En verander hun Give them situatie. a new testimony. Geef ze een nieuwe In getuigenis. Jesus' name. In Jezus' naam. Amen. Amen. Somebody take your seat. Iemand die mag plaatsen. Quiet, please. Today, Alsjeblieft vandaag stilte. one of the things that God taught me so young. Een van de dingen die God me al op heel jonge leeftijd heeft When I geleerd. come to church, Is dat wanneer ik naar de kerk even if I kom. have to go pee, Zelfs als ik moet plassen. I never leave the service. Ga ik nooit uit de dienst. He taught me Hij heeft me geleerd. you can miss one word, Dat je maar één woord kunt missen. you miss your destiny. En daarmee kun je ook je bestemming missen. And he also taught me En hij heeft me ook geleerd. one of the ways we reference God Dat een van de manieren hoe we God refereren. is to avoid movement when the Spirit of the Lord is talking. Is om proberen niet te bewegen als de geest des Heeren spreekt. That is disrespect. Want dat is geen respect hebben. When God is talking, Wanneer God spreekt, whosoever is preaching, wie er dan ook predikt, quiet wees stil and listen. en luister. There's supposed to be no movement whatsoever. Dan hoort er geen enkele beweging of As wat a dan matter ook te of zijn. fact, Laat me het you zo are zeggen. supposed to hear anything on the ground. U hoort niet eens geen enkele speld op de grond te horen vallen. You see, Ziet u, Catherine Coleman used to preach, Catherine Coleman predikte. and she comes to a place. En ze kwam op een punt Shout! dat ze schreeuwde. Everybody be En quiet. ze zei, iedereen stil nu, He's here. want hij is hier. People think she was crazy. Mensen dachten dat ze gek But was, she wasn't. maar ze was niet gek. Our generation Onze generatie has not been taught is niet aangeleerd what worship and praise is. wat aanbidding en lofprijs inhoudt. So we think it's a nice song. Dus we denken dan dat het is het hebben van een mooi liedje. We think it's a slow jam and a hit jam. We denken dat het een langzaam lied of een geweldig hevig lied is. So when it's slow, we have to Dus worship. wanneer het langzaam is, dan pas moeten we in When aanbidding it's a gaan. little bit juju, we
Maar wanneer dit een beetje gangbaar is geworden, dan moeten we in één keer gaan dansen. And you see, we miss God. En ziet u, daarmee missen we God gewoon. Today, Vandaag I don't know where I'm going to start and end. weet ik niet waar ik ga beginnen of eindigen. But today is very important about what you hear. Maar vandaag is het heel erg belangrijk wat u hoort. It's about what you hear. Het draait om wat u hoort. It's not about somebody else. En het draait dus niet om een ander. So you can miss this moment. Dus u kunt dit moment missen. You miss a lot. En dan mist u dus heel veel dingen. Hallelujah. You see, Ziet u? the Bible spoke about David. De Bijbel spreekt over David. And the Bible says En de Bijbel zegt David dat David danced foolishly before the Lord. dwaas danste voor de Heer. You should understand that it wasn't a premeditated dance. En u moet dus begrijpen dat het niet een voorberekende dans was. It wasn't a premeditated something like how now we have people that are practicing how to worship God and how to praise God. En het was niet zoiets voorbedacht, net als dat je nu wel mensen hebt die het laten zien hoe je God moet lofprijzen en aanbidden. I'm going to do from the Old Testament to the New. Ik ga nu van het Oude Testament naar het Nieuwe toe. What the church is losing Wat de kerk verliest, is their passion is to hun worship. passie om te aanbidden. You see, passion to worship Zie has je, de passie nothing om to te do with aanbidden you heeft niets te jumping and maken screaming. met dat u springt of schreeuwt. It's the willingness Het is de gewilligheid to always praise God, om altijd God lof And te worship geven. God. En altijd God te aanbidden. irrespective of your status. Maakt niet uit waar u op dat moment zich in bevindt. I will define some few things. En ik zal bepaalde dingen gaan definiëren. Worship Aanbidding has to do with God. heeft te maken met God. You worship Him for who He is. U aanbidt hem voor wie hij is. Praise and thanksgiving Lofprijs en dankzegging has to do with what He has done for you. heeft te maken met wat hij voor u heeft But this is gedaan. what David did. Maar dit is wat David deed. If you go to the book of 2 Samuel, Als we gaan naar het boek van 2 Samuel. see that. I will give you this one. You know how to go into it so that we can read together. Let me not put it on the pulpit. Hallelujah. So, I love my Bibles. I know that the church, some people have come together with their things and they are trying to push the pastor into all these buttons. They say, Pastor, you have to upgrade yourself. So, I'm doing my best. Tell somebody I'm doing my best. Ik doe mijn best met al die technische dingetjes. Just hold the Bible for me. She's holding the Bible. Hallelujah. Because that machine is a little bit heavy for me to carry. En dat ding is een beetje zwaar voor mij om mee rond te lopen. Go to 2 Samuel. En we gaan naar het tweede boek van Samuel. 2 Samuel. 2 Samuel. Tell somebody worship God with passion. En zeg tegen iemand, aanbid God met passie. 2 Samuel chapter 6. 2 Samuel hoofdstuk 6. We'll start reading from verse 13. En we gaan lezen vanaf vers 13. Now, excuse me, is somebody here not speaking in tongues? Nu, excuseer mij, maar is er hier iemand aanwezig die nog niet in tongen bidt? Now, when I speak in tongues, I'm talking to God, so don't mind me. Nu, wanneer ik Do in you have tongen your own spreek, dan dialect? spreek ik tot God. How many of us have their own personal dialect? En wie van ons heeft een eigen persoonlijk Some dialect? people speak Suriname, some people speak Congolese, Sommige some mensen people spreken speak Surinaams of Sometimes I don't Congolese. understand what you say, En when you are soms talking to something, begrijp right? ik niet wat u So zegt, don't maar mind spreek me. het When I niet. speak in tongues, I'm Dus talking to neem my niet Father. kwalijk, als ik in tongen spreek, dan spreek ik tot mijn vader. That should not get you disturbed. En dat hoeft u niet verstoord te laten raken. Here, the first day that I came here, they say, Kui Moka. En de eerste dag dat ik hier kwam, See, zei now ze I'm good still morning. trying to say the En right tot de dag van vandaag probeer ik het nog steeds op de juiste manier te zeggen. So don't let tongues Dus laat tongen move you. u niet bewegen. Hallelujah. Look at it. And it was so that when the
When they that bear the ark of the Lord had gone 6 paces, he sacrificed oxen and fatlings. And David danced before the Lord with all his might of the Lord, with shouting and with the sound of trumpet. Now the Lord expanded this a little bit further to me. I have always read and I stopped in the place with all his might. En ik ben alleen maar gebleven bij dat stukje uit alle macht. But the Lord went further. Maar de Heer ging verder. The Hebrew word Het Hebreeuwse woord for that word dance voor dat woord dansen is halal. is halal. Tell somebody halal. Zeg tegen iemand halal. Somebody say, are we now in Muslim land? Zijn we nu in één keer in moslimland of zo? That is my daughter Eliza. She's out of it. She asked me a question yesterday. I En said, waar is "I mijn want dochter to Eliza? know." Ze stelde me gisteren een vraag en ik zei dat They het give haar her this angst zou thing. worden. It's halal. Het is halal. It is a rooted word for praise Het is een geworteld woord voor lofprijs and worship. en aanbidding. It comes from the root word En het halal. komt The van het root wortelwoord to halal. praise God. De wortel om God alle lofprijs te geven. To be clamorously foolish about adoration to God. Om heel erg dwaas in aanbidding te zijn naar God toe. To lose yourself. Om uzelf compleet te verliezen. To lose sight of your identity. En om zicht op uw eigen identiteit te verliezen. To lose sight of what people will think about you. Om zicht te verliezen op wat een ander nog van u denkt. To totally sing unto the Lord. Om totaal te zingen aan de Heer. And forgetting everything else. En al het andere te vergeten. This word also means En dit woord betekent ook it's about you and God. dat het draait om tussen u en God. You see, Ziet u, when David toen David danced the way he danced, danste zoals hij danste, he was despised werd hij veracht by his own wife door zijn eigen vrouw. for dancing that way. Omdat hij op zo'n manier danste. But why did David dance like that? Maar waarom danste David zo? You see, Ziet u, the act de ark symbolizes symboliseert the presence of God. de aanwezigheid van God. But above all, Maar boven alles, when David was despised toen David zo werd veracht by his wife, door zijn vrouw, and the Bible says, en de Bijbel and as the zegt, ark of the Lord came into the city, Michal, Saul's daughter, looked through a window and saw the King David leaping and dancing before the Lord. And she despised him. She despised him en zij verachtte in her hem heart. in haar hart. And they brought in the ark of the Lord and set it in the place in the midst of the tabernacle that David had picked for him. And David offered burnt offerings, peace offering before the Lord. And as soon as David had made an end of offering burnt offerings and peace offering, he blessed the people in the name of the Lord of hosts. And he dealt among all the people, even among the whole multitude of Israel, as well to the women as men, to every one a cake of bread and good piece of flesh, and that they were celebrating. They were celebrating. Ze waren aan het vieren hier. Then David returned to bless his household, and Michal, the daughter of Saul, came out to meet David and said, "How glorious was the king of Israel today, who uncovered himself." Sweetheart, give me that thing. Give me my garment there. Give me anything there under there. Who uncovered himself. Die zichzelf ontbloot heeft. In other words, Met andere woorden,
David had a royal garment. had dus een royaal gewaad. It symbolizes En dat symboliseerde an anointing. een zalving. It symbolizes the honor in which God gave to him. En het symboliseerde de eer aan wat God hem had gegeven. It symbolizes of authority Het symboliseerde autoriteit to rule over the people. om te heersen over het volk. It symbolizes Het symboliseerde of what God has clothed him with righteousness. van waar God hem mee bekleed had, rechtvaardigheid. David, when he saw the ark, Toen hij de ark zag, he threw it off. toen wierp hij het van zich af. He took out the garment, he put it aside. En hij deed zijn gewaad uit en hij legde het af. He took the underpants that he was wearing, he put it apart. En de onderbroek die hij droeg, die legde hij apart. David was David dancing almost naked before God. danste bijna helemaal naakt voor God. He did not think Hij dacht niet na what the people think over wat het volk ervan zou denken. or what they remember. Het enige wat hij nog zich kon Is when herinneren God picked him. was waar God hem vandaan had gehaald. David remembered David herinnerde zich that he was nothing. dat hij niets was. In other words, Met andere it woorden, is God het is God that gave him this garment. die hem dat gewaad heeft gegeven. It is God Het is God that has made him king. die hem tot koning had aangesteld. It is God Het is God that gave him shoes. die hem de schoenen had He gegeven. was just a shepherd boy, Hij was alleen maar een herdersjongen. smelling En hij stonk. and staying with sheep. En hij verbleef met de schapen. He had nothing. Hij had helemaal niets. And God picked him up, En God had hem opgepakt. cleaned him, En reinigde hem. made him king. En heeft hem tot koning aangesteld. And the presence of En God de aanwezigheid van was God in the house. was in het huis. David said, En David zei, I will get loose before this God. ik zal helemaal losgaan voor deze God. He remembered Hij herinnerde zich as a child. als kind You see, zijnde. kids, Ziet u they kinderen, don't think. ze denken niet na. When I say praise and worship, I will see some adults composing themselves. Wanneer ik zeg lofprijs en aanbidding, dan zie ik bepaalde ouderen een houding aannemen. Because they want to still look nice in their suit. Omdat ze er heel mooi in hun pak willen uitzien. You see, Ziet u, you don't understand this part about u I begrijpt dit can wel get niet van lost mij. before God. Ik kan helemaal losgaan voor God. I think part of my life, En ik denk zelfs het I deel sleep van more mijn on the leven floor than on my dat bed. ik meer op de vloer heb geslapen dan dat ik op mijn bed heb geslapen. It's just, don't be me. Zo ben ik gewoon, u hoeft niet net als mij te zijn. David was lost. David ging helemaal los. That he did not even notice himself. Dat hij niet eens meer aandacht had voor His zichzelf. worship Zijn aanbidding was all centered to the one that took him out. was alleen maar gecentreerd op degene die hem er had uitgehaald. He didn't care Het interesseerde hem niet meer what people think van wat mensen dachten. or how they see Of him hoe ze hem wel niet or what they're zagen. going to say. Of wat ze wel niet zouden zeggen. He danced before the whole nation, Hij danste voor de gehele natie. almost naked. En hij was bijna helemaal naakt. He get lost Hij ging helemaal los. in God. In God. And when Micah En toen Michal was accusing him, hem beschuldigde. and he said, En hij zei. it is God that chose me before thy father. Het is God die mij verkozen heeft voor uw vader. When you read the text, Wanneer u deze tekst you leest, think David was prideful. dan zou u kunnen denken dat David heel trots was. No, Maar nee, he was telling the lady, hij zei tegen deze Why? vrouw, waarom before his God, voor zijn he God always must learn to humble himself. hij altijd moest leren om zichzelf te verootmoedigen. He must learn to reduce himself Hij moest leren om minder te worden, so that God will always be almighty. zodat God altijd almachtig kon zijn. David didn't care. En David interesseerde het niet.
Now our worship in our churches En tegenwoordig met onze aanbidding in onze is kerken just a spectacular something. is het alleen maar een spektakel. Dat is het, dat is het. We go to see people We gaan naar erheen om mensen te kunnen and we zien. go to meet somebody to stimulate us to worship God. En we gaan naar iemand toe om ons te laten stimuleren om God te kunnen aanbidden. It's because Dat is you don't even know the God you serve. omdat u niet eens die God kent die u dient. Amen, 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 amen. Echt. David Threw away his garment of pride. gooide zijn gewaad van trots af. He put his crown out. Hij deed zijn kroon af. In short, Kortom, as a matter of fact, laat me het zo zien. let me read it for you. En laat me het voor u voorlezen. Everything that made David king, Alles wat David tot koning had aangesteld, he took it out. dat legde hij af. Anything that made him to be who he was, Alles wat hem laten zijn wat hij was, he took it out. legde hij af. Was it money? Was dat geld? He was rich. Hij was rijk. That was nothing. Dat was niets. Was it honor? Was het eer? He was a king. Hij was een koning. That was nothing. Maar dat was niets. Was it prophetic gift? Was het profetische He was a gave? prophet. Hij was een profeet. That was nothing. Dat was ook niets. Was it being a priest? Was het zijn van een priester? That was nothing. Dat was ook He niets. was a priest. Hij was een priester. Everything we talk about now Alles waar we nu van that spreken, caused us to worship men, dat ervoor zorgt dat wij mensen David aanbidden. put all those titles aside David legde al die titels af. and said, En hij it is zei, between me dit and my is God. tussen mij en mijn God. He did not even care Het interesseerde hem niet whether the husband or the wife was watching of de echtgenoot of de vrouw aan het kijken was. with all his children. Met al zijn kinderen He didn't erbij. care. Het interesseerde hem He niet got eens. lost. Hij ging helemaal los. You see, Ziet u? God God is looking for people is op zoek naar mensen that will be lost in him. die helemaal opgaan in hem. And one thing that I want to tell you about David, En één ding wat ik u wil vertellen over David. my Bible did not tell me that he was educated. Mijn Bijbel vertelt me niet dat hij zo geschoold was. Neither did my Bible tells me Ook vertelt mijn Bijbel me niet David dat was a David super person. een superpersoon was. He just knew how to get lost before God. Maar hij wist gewoon hoe hij helemaal moest losgaan voor God. When it comes to God, Wanneer het aankomt op God, he will reduce himself to nothing. dan stelde hij zichzelf tot niets. He will worship him. Hij ging hem dan aanbidden. He will praise him. Hij ging hem dan He will prijzen. dance like he's crazy Hij ging dan He will do dansen everything. zoals hij geworden. Hij deed alles for his God. voor zijn The God. Bible says, En de Bijbel zegt, and the Bible says, verse 20, en de Bijbel zegt in vers 20, he uncovered himself to the day in the eyes of all the handmaids. He uncovered. hij ontblootte Verse zich. 20. In vers 20, He uncovered. hij ontblootte. Is that what the Bible says? Is dat wat de Bijbel He zegt? uncovered. Hij ontblootte. He chose not to hide anything. Hij koos ervoor om niets te meer te verbergen. Some of us, even in our worship, we are hiding stuff. Sommigen van ons zelfs tijdens de aanbidding verbergen ze nog steeds dingen. Amen. Do you know? Weet u wel It is in worship dat het is in die that aanbidding God makes you whole. dat God u heel maakt? Jezus. Do you know? Weet u wel It is in worship dat het in aanbidding is where invisible barriers are taken out of your life. waar onzichtbare barrières uit uw leven worden gehaald? Do you know? Weet u You wel can be dealing with an issue. dat u met een probleem kunt te maken Call hebben? it lust. En noem het verloren. Call it addiction. Noem het Call it verslaving. whatsoever. Noem het wat dan ook. In worship, In aanbidding God will remove that thing. zal God dat ding weghalen. Wij We don't take time nemen de tijd niet to worship God. om God te aanbidden. One is because
Eén, waarom is dat? We are not taught. Omdat het ons niet geleerd Point is. number 2. Punt 2. We are trying to look at the man worship God. We proberen naar een mens te And we want to kijken worship die God like the en we person. willen ook God aanbidden Point zoals number de 3. persoon. Punt 3. We don't read the book. We lezen het boek niet. I don't even need to read the Bible to worship God. En ik hoef zelfs de Bijbel niet eens te lezen om God te aanbidden. The spirit that God gave to me is the spirit of worship. De geest die God me heeft gegeven is de geest van aanbidding. Is somebody getting it? Begrijpt The iemand dit? Bible says David De Bijbel zegt David uncovered himself. ontblootte zichzelf. He threw that anointing. Hij gooide die zalving. See, let it go. En hij zei laat het. He put it away. Hij legde het af. He said today, Hij zei it's vandaag not about what I'm anointed. draait het niet om of ik dat It's zalf. about the one Maar that het draait anoints om me. degene die mij zalft. It's not about the things that he has been using me to do. Het draait niet eens om de dingen waar hij mij It's gebruikt about heeft. the one that makes me do it. Maar het draait om degene die het mij laat doen. Jezus, Jezus. And he cast his crown. En hij wierp zijn kroon af. Uncovered himself today in the eyes of the handmaid, his servant, as one of the vain fellows. That means his praise, his worship to God looks foolish. Dat betekende dus dat zijn lofprijs en zijn aanbidding naar God toe zo dwaas eruit zag. Nobody Dat niemand would really admire such a thing. echt zoiets zou bewonderen. He was lost Hij was compleet losgegaan in his God. in God. He didn't care. Het interesseerde hem gewoon It was niet. about his God. Het draaide alleen maar nog om zijn God. The presence. En om zijn aanwezigheid. The presence Om de aanwezigheid. was there. Want die was And daar. David said unto Michal, it was before the Lord which chose me before thy father, and before all his house, to appoint me ruler over the people of the Lord, over Israel. Therefore, I will pray. You know, when you watch the kids, Weet je, wanneer u naar de kinderen you kijkt, see, I used to dance a lot of strange dance. ziet u altijd allemaal soort vreemde dansen. Where I came from. Daar waar ik vandaan kwam. My pastor would look at me. Mijn voorganger keek daarnaar. They would tell me, En ze zeiden dan tegen me, Jean-Pierre, you are crazy. Jean-Pierre, je bent gek. I don't understand you. Ik begrijp je niet. From prayer Van gebed into dancing naar dansen and toe into worship. en in It aanbidding. doesn't make sense. But you are just lost. Maar je bent gewoon helemaal los. He wonders. En hij vroeg zich af. And he did not hide it. En hij verborg het niet eens. He told me. Hij heeft mezelf gezegd. He said you will jump. Hij zei, je springt, You will scream. je schreeuwt, You will do je everything. doet van alles. Little did I know. Maar weinig dat ik wist, It wasn't me. dat ik het zelf niet eens was. It cannot be me. Ik kon het zelf niet eens zijn. Nowadays, Tegenwoordig. you only see people. You see people already. They are suit. Je ziet al mensen hun pak, That they wear. wat ze They dragen, compose themselves before God. dat ze More than zelf they should. zich proberen te houden voor God, meer dan dat pak wat ze I've dragen. never gone to a service Ik ben zelfs naar een dienst where a gegaan, man of God waar een man van God put anointing oil on somebody's coat. salvingsolie op iemands jas deed. The person got angry. En die persoon werd er zelfs That boos op there is oil on my dat coat. er nu olie op zijn jas zat. Coat. Een pak, hè? Hey! Hey, What is coat? wat is een pak nou? That you worship coat. Dat u een pak nu moet aanbidden? Mother. Meer God. dan God zelf? When I see sometimes the way people take care of their cars. Wanneer ik soms zie hoe mensen voor hun auto's zorgen. Hey. Hey, Or they take care of their makeups. of ze zorgen zo voor hun make-up. Hey. Hey,
dan vraag ik me echt af who you worship. wie u zo aanbidt. David David didn't care. interesseerde het niet eens. When it comes to his God, Wanneer het aankomt op zijn God, he got lost. raakte hij er helemaal in op. And he said, En now, hij zei, this is Old Testament. nu dit is het Oude Testament. I told you that I'm about Ik to heb u travel. gezegd, ik sta op het From punt the om Old te to the New. reizen van het Oude Testament naar het Nieuwe Testament. The ark De ark came. kwam David danced like that. en David danste zo. My God. Mijn God. The Bible says he danced with all his might. De Bijbel zegt dat hij uit alle macht danste. You can say, well, he did it with his strength. En u kunt zeggen, ja, maar hij deed het dus met zijn eigen kracht. The Bible did not say we should do anything with our strength. Maar de Bijbel I zegt have niet dat wij preached dingen that. met onze eigen kracht moeten doen. Dat heb ik It gepredikt. is true. Dat is waar. But listen, Maar luister. David remembered David herinnerde zich where he came from. daar waar hij vandaan was So gekomen. he said, Dus hij zei, General Absalom, you stay generaal there. Absalom, blijf daar. Say, Abner, you Hij stay zei, there. Abner, blijf daar. I don't need bodyguards. Ik heb geen lijfwachten nodig. I don't need nobody to follow me. Ik heb niemand nodig om mij nu te Just volgen. let me get lost. Laat me before my God. gewoon opgaan in mijn God. He wasn't looking for a bodyguard to check him up. Hij was niet op zoek naar een lijfwacht om te checken. It was between him Maar dit was nu and his God. tussen hem en zijn God. And this is what he said. En dit is wat hij zei. Therefore, I will pray before him, before the Lord. And I will yet be more vile than dust. So I will even do more crazy things. And he went for that to say, and I will be base in my own eyes. And of the maidservant which thou hast spoken of. I will reduce myself before all these people. All the maidservants that you are trying to think like they are bigger than the God has said. Al die slavinnen waarvan je laat denken dat ze groter zijn dan de God die ik dien. I will reduce myself. Daarin zal ik mezelf tot niet It stellen. is only in worship Het is alleen maar in aanbidding that God dat God exalts. verhoogt. God God exalts verhoogt worshipper. aanbidders. A true worshipper Een ware aanbidder is humble. is heel erg nederig. When you look at the person, Wanneer u naar de persoon you see kijkt, one character. dan zult u één That karaktereigenschap is vinden stamina, dat heel erg opvalt. humility. En dat is nederigheid. They always remember Ze herinneren zich altijd where they came from. daar waar ze vandaan zijn gekomen. You see, Ziet u, it's not about the things. het draait niet om de dingen. I remember, Ik herinner me I'm nog, still a little boy. ik was toen nog een kleine jongen. I am still a little Ik boy. ben nog steeds een kleine And jongen. I'm growing. En ik groei. But when I was even more younger, Maar toen ik zelfs nog jonger as was, a little boy, als kleine jongen, he came to me kwam hij naar me toe and he said to me, en hij zei tegen mij, don't change. verander niet. You see, Ziet u, he said, always stay the same. hij zei blijf altijd hetzelfde. I love you more like this. Ik hou nog meer van je op deze So manier. the Lord was telling me, Dus de Heer vertelde I mij, will take you places. ik zal je naar plaatsen nemen. And always remember Maar this. herinner je altijd deze plek. What touches me En wat me zo raakt, is not the places I take you. is niet de plaats waar ik je mee naartoe neem. It's how you are now. Maar het is hoe je nu op dit moment bent. You see, Ziet u, David David knew this. wist dit. He knew this. Hij wist dit. So he danced. Dus hij danste. He get lost. En hij raakte erin op. He did all sort of foolish things. Hij deed allerlei soorten dwaze dingen. Because of what Michael said, she stayed a woman without a child. En vanwege wat Nico had gezegd, bleef ze kinderloos. In other words, Met andere woorden, David gave his best to God.
David gaf zijn allerbeste aan God. He showed to the whole nation, En hij liet aan de gehele natie God is zien number one. dat God op nummer 1 stond. He showed to the whole nation Hij liet aan de gehele natie how to zien worship the God you talk about. hoe die God te aanbidden waar hij over sprak. Because as a king, Want als koning he was zijn their role model. was hij hun voorbeeld. What David did, En wat David they deed, call it halal. noemen ze halal. Don't mind Quran. En denk niet aan de Koran hierin. I don't want to go there today. Want daar wil ik vandaag niet op Oh, you ingaan. see. Want ziet I u, will never preach Quran. ik zal nooit de Koran prediken. Amen. Neither I don't want to spend my time talking about it. En ik wil ook mijn tijd niet spenderen om There is no daarover te scripture that praten. they go into the whole world and talk about Quran. En er is geen enkel schriftgedeelte wat spreekt van gaat de gehele wereld in en predikt de Koran. Sometimes you hear people open their Soms mouth. hoor je mensen hun mond I want to openen. understand Quran. Ja, ik wil de Koran wel So that I will know begrijpen. how to win the Zodat Muslims. ik weet hoe ik de moslims moet winnen. Have you finished winning yourself? Maar ben je al binnen in jezelf klaar? Listen, Luister, the word of God het woord van God is spirit. is geest. It speaks to everyone. En het spreekt tot iedereen. Whether you are a Muslim, Of je Hindu, nou een Japanese, moslim bent, Burma, een Kada, Kuse, Japanees, call it Gemakia, anyhow. Kase, It wat je talks ook to moet everyone. zeggen. Hij So spreekt I tot don't even iedereen. need to know what you worship Dus ik hoef zelfs niet te weten wat u aanbidt. to preach Christ. Om Christus te kunnen prediken. The moment I talk about it, Het moment dat ik over hem you spreek, know what I'm talking dan about. zult u weten waar ik het over heb. Period. Zo is het gewoon. Now I would love us to go a little bit further. Nu, ik wil graag dat we een beetje verder gaan. Tell somebody, worship and praise. Aanbidding en lofprijs. Tell somebody halal. Zeg tegen iemand halal. See, that word in Hebrew means, that word that David danced, he was praising God. Tell somebody, praise means halal. En dat woord dat betekent dansen, wat David danste, dat woord betekent halal. See, you don't know what it means, but today it means halal. Tell somebody it means En halal. zeg, u weet niet wat het betekent, maar vandaag weten we dat het betekent halal. Dat betekent helemaal losgaan In the presence of in God. de aanwezigheid van God. Don't let the devil begin to steal things that belongs to you. Laat de duivel niet dingen beginnen te stelen die aan u toe behoren. See, this time in the Muslim culture, they call it halal. Deze tijd in de moslimcultuur noemen ze halal. Today you know. Tell your En neighbor. vandaag today I weten we know. het. Zeg tegen de buurman, vandaag weet ik het. Say that is what David did. Want dat is namelijk wat David deed. He got lost before God. Hij ging op met God. Now let's go a little bit to the book of 2 Chronicles. Nu laten we gaan naar het boek van 2 Kronieken. Then we're going to go into the New Testament. En dan gaan we het Nieuwe Testament in. How God wants us to worship Him. Van hoe God wil dat we hem aanbidden. You see, Ziet u the difference het verschil between all of us in this room tussen en ieder van ons in deze ruimte is how we worship Him. is hoe wij God aanbidden. The difference. Het verschil. No, let me not. Go to the book of 2 Chronicles. En we gaan naar het boek van 2 Kronieken. I can touch some things right now. En ik kan bepaalde dingen nu gaan Then the whole message aanraken. can go somewhere. En dan kan de hele boodschap ergens anders naartoe gaan. And I don't want to go there. En ik wil daar niet gaan. Can I talk to you? Mag ik met u praten? The devil De duivel is afraid of people is bang voor mensen that know how to worship the God that they call their God. die weten de God te aanbidden die ze hun God noemen. He knows Hij weet he can never dat hij nooit defeat such a person. zo'n soort persoon kan verslaan. He knows Hij weet there is just no fight dat er geen enkel gevecht is that dan he will win. dat hij zou kunnen winnen. Those are the people that God has given a voice in the spirit.
Want dat zijn de mensen die God een stem heeft gegeven in de geest. Because worship Omdat aanbidding has to do with magnifying the relationship with the one that took you out of darkness into light. Aanbidding heeft te maken met degene die u aanbidt, die u heeft gehaald van duisternis naar licht. Dat u die verhoogt, die relatie verhoogt. It is not a nice song. Het is niet een mooi liedje of And zo. it's a slow jam song. En het is ook niet een slow jam liedje. As a matter of fact, En laat me het zo stellen. worship, when you Aanbidding, begin to grow in God, wanneer u begint te groeien in God. that is why you are here. Dat is namelijk waarom u hier bent. You see, Ziet u, go to 2 Chronicles chapter 5. laten we naar 2 Kronieken hoofdstuk 5 gaan. Now this is Solomon. I just spoke about David. Tell somebody David. Nu, dit is Salomo. Ik heb zojuist over David gesproken. Now this is a prophetic message that you are hearing today. Nu, dit is een profetische boodschap die u vandaag The Lord hoort. gave me a prophetic word. De Heer gaf me een profetisch He woord. said, tell my people Hij zei, zeg tegen mijn volk to give glory to me. om glorie aan mij te geven. Psalms 50 verse 23 says, Psalm 50 vers 23 zegt. what did the Bible say? Wat zegt de Bijbel daar? See all these kids. Ziet u al deze kinderen? Now I know why Pastor always take them come and dance. Nou weet ik waarom Pastora ze altijd mee dansen neemt. They please God. Want het behaagt God zo. They always please God. Het behaagt You God see any altijd. music can go on there, you see them dancing. Ziet u, zelfs muziek gaat verder en je ziet ze dan altijd They dansen. don't care. Het interesseert ze gewoon They are niet. just babies. Het zijn gewoon baby's. David was a babe before God. David was een kind voor het aangezicht van de Heer. He didn't care. Het interesseerde hem niet. Why? Waarom? His heart. Vanwege zijn hartsgesteldheid. When you put the kids there to Wanneer dance, u de kinderen naar voren brengt om they te do any dansen, kind of thing. dan doen ze van alles daar. They don't care. Het interesseert ze niet eens. But the truth is, Maar de waarheid when is, they are dancing, met hun gedans God is well pleased. is God heel erg behagen. God is pleased with their dancing. God is heel erg behaagd met hun dansen. They don't care. Het All what they interesseert ze niet. Het enige wat There ze is doen, this song singing, en and is they are een praising lied their gaan Jesus, en ze prijzen hun and Jezus. that is it. En dat is het. They do it with all their might. Ze doen dit uit alle macht. They do it with all their heart. Ze doen het met hun They gehele are not even hart. thinking about the shoes they Ze wear. denken niet eens meer aan de schoenen die ze Some of dragen. us, because the shoe we wear, we cannot even move. Sommigen van ons zelfs vanwege de schoenen die we dragen kunnen we niet eens fatsoenlijk bewegen. Our shoes is too high to worship God. Onze schoenen zijn ineens te hoog om Our te coat kunnen is too aanbidden. expensive to Ons follow pak the is God. te duur om nu op de grond te kunnen vallen. What is strange attitude? Wat een vreemde houding is dit. Your coat. Uw pak. Coat. Pak. Coat. Pak. Some of us wear coats. Sommigen van ons dragen I pakken have to preach. omdat ze moeten prediken. Coat. Een pak. A thing. Een ding, hè? Today I was just looking at Vandaag keek ik at my window early in the morning. uit mijn raam vroeg in de ochtend. And the Lord was talking to me. En de Heer sprak tot Do you know mij. that all the things you have, you never sleep with the thing on your bed? Weet u, alle dingen die u ziet, u slaapt nooit met die dingen in uw He bed. said, every time the things are outside, oh, they are somewhere else. Iedere keer dat de dingen buiten zijn of ze zijn ergens anders, zo. Listen to me. Luister naar me. Don't let things Laat dingen dictate niet dicteren tot your u praise and worship. in uw lofprijs en aanbidding. Amen. Why is he talking to me like that? En waarom spreekt hij op die manier Because I'm tegen going mij? somewhere. Omdat ik ergens naartoe ga. You see, when God talks to you, most of the time people always think we don't know the difference when God is talking to your future or He's talking to your now, and He's talking, so you don't know. Now He's telling you something before the attack comes. Before you start having cars, this and that, one ministry appointment to the other. Some people, even in church, they worship what they do for God, not than God. I will go there next week. En sommigen van ons weten niet als God tot ons I spreekt. will hit this the whole month because I must crack the code in every department. Hallelujah.
En sommigen van ons weten niet eens of God tot onze toekomst, tot ons heden of tot ons verleden spreekt in alle dingen waar we naartoe gaan. Of de dingen die we nog mee te maken krijgen. Don't you not busy in church? Ziet u sommige dienstknechten zeggen, ja, zie je dan niet hoe bezig ik ben met de kerk? You are practicing spiritual adultery. Dan doe je dus aan geestelijke afgoderij. I will deal with that one of these En days. daar zal ik een van deze dagen mee afrekenen. Today I'm taking it slow. Don't look at me like that. Vandaag doe ik het rustig aan. Kijk me niet zo aan. Second Chronicles, 2 Kronieken, chapter 5. hoofdstuk 5. Where are we? Let's look at this. He who brings an offering of praise and thanksgiving honors and glorifies who? Glorifies who? Geeft eer aan wie? Even in our giving. Zelf in ons The geven. reason why we are so strict with our giving De reden waarom we zo strikt zijn in ons is your geven level of worship. is uw level van aanbidding. You know, I've been looking at David. Weet u, ik keek naar David He shook me a bit. en hij heeft me zo geschud. This man Deze man had gold, had goud, had silver, had zilver, had money, had so geld, much. zodanig veel, Because he knows how to dance naked before God. omdat hij wist hoe om bloot te dansen voor God. When they were building the house of the Lord, Toen ze het huis des Heren bouwden, he took all the things, nam hij al die dingen brought it to the house. en hij bracht het naar het huis. Hij zei, God, Among all these people, onder al deze let me be mensen, the highest. laat mij de hoogste gever zijn. Say, because Want you gave me this u thing, heeft me namelijk you iets can take it gegeven. back. I will Ik give moet it all. steeds teruggeven, dus ik geef het allemaal uit. David did Ziet u, not just worship God. David aanbad God niet alleen met zijn mond, He worshiped hij God aanbad with God the things he met has. alles wat hij bezat. The things he has, De dingen die hij he bezat, put it at the feet of God. die legde hij aan de voeten van God. Don't read it. En Second dan Chronicles lezen, 28 is there. He gave everything. 28, het staat daar. Hij gaf alles uit. I don't even know why people are talking about Solomon. En ik weet niet Solomon of did ik not contribute nothing. vertellen, want Salomo heeft helemaal niets toegevoegd. David, David, his father, zijn vader, prepared the temple. had de tempel voorbereid en toen heeft Salomo het afgebouwd. Solomon Salomo enters into the blessings of David. ging de zegeningen van David te winnen. And today talk about Solomon. En vandaag hebben we het over Salomo. Ik dank Our God. problem is Maar ons we probleem don't read is the book. dat wij het boek dus niet lezen. It was David Het was that David taught Solomon die leerde aan to give Salomo God his best om always. God altijd zijn allerbeste te geven. Worship Aanbidding has to do with you giving God your best always. heeft te maken met dat u altijd uw allerbeste aan God geeft. Not sometimes. En dus niet soms alleen maar. Not because something hits you. En niet omdat iets je heeft geraakt. Job had an attack Job had een in aanval his family. in zijn familie. The first thing he did, Het eerste wat hij deed, Job 1 verse 20, Job 1 vers 20, he worshiped God. was dat hij God ging aanbidden. From Genesis to Van Revelation, Genesis tot Openbaring, the first place in the Bible de eerste plaats in de where Bijbel worship was used waar aanbidding werd gebruikt, was Genesis chapter 22 verse 5. was in Genesis hoofdstuk 22 vers 5. Abraham, Dat was he Abraham. gave his best. Hij gaf zijn beste We didn't start en here. we zijn nog niet eens begonnen. We didn't. We zijn niet begonnen. That's why. En daarom Equate what is happening to your life with your worship. neem de mate van wat er in uw leven is gebeurd, neem die verhouding aan tot aanbidding. How do you worship God? Hoe aanbidt u God nou eigenlijk? Is the equation balanced? Is die vergelijking dan in balans? I can see you cry at the altar Ik kan u zien huilen op het because you altaar, need a miracle. omdat u zo graag een wonder When the wil. miracle comes, Maar wanneer het wonder komt, I have to call you 16 times to come. dan moet ik je 16 keer gaan bellen om naar de kerk Then te you komen. can tell me Dan kunt u mij you vertellen are busy. dat u zo bezig bent. You are too busy U bent te to even bezig pick pastor's call. om You see, zelfs pastors telefoon Nobody te taught pakken. me, Ziet u, niemand heeft mij geleerd. but I learned Maar ik heb by the geleerd Spirit
door de when my geest, pastor called me, dat wanneer mijn voorganger me belt, I shift everything dat ik aside. alles opzij schuif. I can tell him, sir, En ik kan hem zeggen, Heer, alstublieft, I call you back. mag ik u zo I terugbellen? am busy. Ik ben bezig. Oh, sir, Of Heer, what do you want to talk about? waar wilt u het over hebben? Because that call Want dat can be belletje a destiny call. kan een bestemmingsbelletje But zijn. you know our modern day, Maar weet u, in onze moderne dagen, I'm busy. ja nee, ik ben I'm druk calling bezig. later. Ik ga hem later Let me see bellen. the call. En dan zien ze zelfs het telefoontje. Later. En dan denken ze, later. How many of us have postponed our Hoeveel destiny van ons just by hebben saying ons later? bestemming uitgesteld door te laten? Sommige mensen bellen je niet eens. They call you after 2 days. Ze bellen je pas terug na 2 They dagen. look, Ja, Pastor, I I was was busy. busy. Pastor, ik had het zo Busy druk. for what? What are you busy about? Druk bezig met wat? Waar bent u zo druk mee bezig dan? You see, Ziet u, we must learn to worship God in every little thing we do. we moeten leren God te aanbidden in elk klein dingetje wat we doen. Maybe it is God Misschien is het that want God to visit you that day through a telephone call. die u die dag wil bezoeken door één telefoontje. Halleluja. You see, we are too. But let me not go there. There are things that you hear me preach. Nobody sat me down Er zijn dingen die u mij hoort prediken waar niemand met mij voor gezeten heeft to teach me. om dit mij te leren. It's the Holy Ghost. Maar de Heilige Geest. I don't know how to count how many times I will cry. En ik wil niet tellen hoeveel keer It's ik like wel I niet think heb I cried gehuild. more. Ik denk dat ik zelfs meer heb gehuild. It's just part of my life. Dat is gewoon deel van mijn leven. I don't know how many times I tell him I cannot do it. En ik weet niet hoe vaak ik hem wel niet heb gezegd, ik kan dit niet. I don't know how many times I tell him this is too much for me. En ik weet niet hoe vaak ik hem wel niet heb gezegd, I want don't dit is know te how many veel times voor I tell mij. him I cannot lead these people. En ik weet niet hoe vaak ik hem wel niet heb gezegd. I don't know how many times I tell him I don't know why you choose me. En ik weet niet hoe vaak ik hem wel niet heb gezegd, ik weet niet eens waarom hij mij gekozen heeft. It's not because I'm smart. Het is niet omdat ik zo slim ben. Don't get this twisted. Raak je niet verdraaid mee. I'm not. Ik ben niet slim. I just serve the one that is smart. Ik dien gewoon degene die wel slim is. Don't let certificates or any Maar de title, what are they calling certificaten of it, titels or of whatsoever. reverend, of wat dan ook, hoe ze het ook noemen, There's one smart person in the bewegen. room. Want er is maar één slimme persoon aan deze ruimte. God En dat Almighty. is God Almachtig. Is somebody getting it? Begrijpt iemand dit? See what happened in 2 Chronicles. En zie wat er gebeurde in 2 Kronieken. I didn't start yet. I'm still doing warming up. Ik ben nog steeds niet begonnen, ik ben nog steeds met mijn warming-up bezig. After this lesson, Na deze you lessen will know why. zult u weten waarom Certain things in your life never left you. bepaalde dingen in uw leven u nooit hebben verlaten. Because in the spirit world, Want in de geestelijke wereld it's who you worship is het wie u aanbidt and how you worship en hoe u that aanbidt determines wat vast besluit how far you go. hoe ver u zult gaan. Look at these people that are serving strange gods. En kijk maar naar deze mensen die vreemde afgoden dienen. You talk about sacrifice. Je hebt het over offers. Don't joke. Maak geen grap, hè? Don't play. Speel niet hoor. Bishop, I didn't come from Kortom, Africa. ik kom zelfs uit Afrika. When I was, let me not share that kind of. En laat me dat soort getuigenissen niet delen. I was young, Ziet u, ik was heel jong. and there was a neighbor close to us. En er was een buurman heel dicht bij ons. This man, Deze I don't man. need to call his name. En ik hoef zijn naam niet te noemen. In his pool, in his house. In zijn huis. Those days. In die dagen. Now I don't need to say how old I am. Nu hoef ik niet te zeggen hoe oud ik ben. In die dagen. Toen was ik dus nog heel erg jong. He has his own swimming pool. Had hij zijn eigen Marine zwembad. there. En daar was gewoon een marinegeest. In short, Kortom, this man worship things. deze man aanbad dingen. When he moved in the street, En wanneer het bewoog op straat, everybody's afraid was iedereen bang. because of what he worshiped. Vanwege wat hij zo aanbad. We Christians, Wij als christenen, what are you doing with your God? wat doet u nou met uw God?
such a person is also dead. Dank God dat die persoon ook gewoon dood is nu. Because strange people do that. Want vreemde mensen die sterven ook. Then they lost everything. En dan verliezen ze ook nog eens een keer alles. You see, Ziet u, the Bible says, de Bijbel zegt, look at it. laten we daarmee Second kijken. Chronicles. 2 Thus Kronieken. all the work that Solomon did for the house of the Lord was finished. He brought all the things that David, his father, did I write the Bible? Heb ik zelf de Bijbel geschreven? David, his father, has dedicated, and the silver, the gold, and all the vessels he put in the treasuries of the house of God. Verse 2. Vers 2. Verse 2. Thank you. Okay, read it for me, sweetheart. Are you there? Do this fast for me. Then Solomon assembled the elders of Israel and all the heads of the tribe, the chief of the fathers' houses of Israel, to Jerusalem to bring up the ark of the covenant of the Lord out of the city of David, which is Zion. Verse 3. Vers 3. All the men of Israel gathered to the king at the feast in the 7th month. There's somebody October. Zeg tegen iemand oktober. The Bible says, continue. And all the men of Israel gathered to the king. Verse 4. Vers 4. And all the elders of Israel and the Levites took up the ark. And the priests and the Levites brought up the ark. Now, it was prophetic. The priests Nu, het was profetisch, de priesters, combined with these Levites, gecombineerd met deze they levieten, were 120. waren er met z'n 120. It was 120 in the upper room that bring the glory. En het was 120 samen in die bovenkamer die heerlijkheid brachten. The tent meeting and all the holy vessels that were in the tent. Also King Solomon and all the assembly of Israel were gathered to him before the ark, sacrificed sheep, oxen, so numerous that they could not be counted. Continue for me. And the priest brought the ark of the covenant. The priest, they carried the ark of the covenant of the Lord to his place, to the sanctuary of the house, into the holiest of holies, under the wings of the cherubims. And verse 8. For the cherubim spread their wings over the place of the ark, making a covering over the ark and its poles. Verse 9. And they drew out the poles of the ark, so that the ends of the poles protruding from the ark were visible from the front of the Holy of Holies, but were not visible from without. It is there to this day. Thank God. There was nothing in the ark except 2 tables. The 10 Commandments, which Moses put in it at Mount Horeb, when the Lord made a covenant with Israelites, when they came out of Egypt, verse 11, and when the priests had come out of the holy place, for all the priests present and sanctify themselves. In other words, Andere woorden, listen, luister, they prayed. ze baden. Tell somebody they prayed. Zeg maar dat ze baden. Tell somebody they fasted. Ze vasten. Tell somebody they prayed. Zeg maar iemand ze And tell baden. somebody they En fasted. zeg maar iemand ze vasten. Now, the ark Nu de ark came into the house. kwam in het huis. The Holy Spirit De Heilige Geest lives now in us. woont nu in ons. We are the temple Wij zijn nu de tempel carrying the presence of die de God. aanwezigheid van God draagt. Look at something. Laten we naar iets kijken. They bring offering. Ze brengen offers. They put it there. Ze leggen het daar. They fasted. Ze vasten. Then they do Abba, Akaba, Akodu, Ashara, Abeka. En dan doen ze gewoon druk in tongen binnen. It didn't stop. En daar eindigt het niet bij. Then En dan ook nog eens een they keer brought the ark brachten ze de ark from here. van hieruit. This is the ark. Dit is de ark. Actually, this is the ark. Eigenlijk dit is de ark. The word of the De Lord. Bijbel, het woord van God. Jesus is the ark. Want Jezus is de ark. Bishop Jesus Kortom, Jezus was Noah's ark. was Noach zijn ark. They put it in the temple. En ze legden het in de tempel. More.
En ze keken daarna zo van, mooi. Nothing still happened. Maar niets gebeurde er nog steeds. They brought offerings. Ze brachten hun offers. I saw people brought offerings. Ik zag dat mensen offers brachten. Ze legden het neer. They fasted. Ze vasten. That is what the Bible calls consecration. En dat is wat de Bijbel heiliging noemt. They did Abba, Akaba, Azema, Akabe, Azune. En ze deden in tongen bidden. God heard it all. En God heeft het allemaal But he aangehoord. wasn't moved one day. Maar hij was voor geen stuiver bewogen. Isn't it amazing? Is dat niet verbazingwekkend? They brought their offering. Ze brachten hun offer. Why? Waarom? Your offering. Omdat u You offert. can be bringing your offering U kunt uw offer brengen with another heart. met een ander soort hartsgesteldheid. You can be praying U kunt biddende because you zijn need something from God. omdat u iets nodig heeft van God. You can fast U kunt vasten because somebody say fast. Only thing by fasting God will change. omdat iemand zegt dat u moet vasten. Of denkt u soms dat door vasten God wel zal veranderen? They did all those things. Ze deden al deze dingen. Verse 12. Vers 12. And the Levites, who were singers, and all those of Asaph, Heman, Jeduthun, with their songs and things, them arrayed in linen, having cymbals, harps, and lyres, stood at the east end of the altar with the 120 priests. Met die 120 priesters. Blowing the trumpet. Die bliezen de You trompetten. see, in the upper, Ziet u in de it bovenkant? wasn't just prayer. Was het niet alleen gebed? Oh, Jesus. You see, Ziet u? I know that they taught you all the time Ik weet dat ze u altijd hebben geleerd that, and the Holy Ghost came. dat en de Heilige Geest kwam. What happened is this. Maar wat er eigenlijk gebeurde is What was dit. in them Wat er in hen was, manifest upon them. manifesteerde nu over hen. That was the glory that they saw. En dat was de heerlijkheid die ze konden The zien. Bible says, verse 13. De Bijbel zegt, vers 13. And when the trumpeters and the singers were joined in unison, making one sound to be heard in praising and thanking the Lord. Praising and thanking who? The Lord. Praising and thanking who? Tell somebody the Lord. Zeg iemand de Heer. And when they lifted up their voice with the trumpets and the cymbals and other instruments for song and praise the Lord, say, for he is good, for his mercy and loving kindness endures forever. Then the house of the Lord was filled with a cloud. Look at your neighbor. Kijk naar uw buurman. Say your giving is good. Zegt uw geven is goed. Say your prayer is good. Zegt uw gebeden zijn goed. Look at your neighbor. Kijk naar uw Say your buurman. fasting is also good. Zegt uw vasten is ook goed. Say bread. Zeg maar, Your worship uw aanbidding will bring the change. zal de verandering brengen. It is your worship Het is uw aanbidding that will change things for you. die dingen voor u zal veranderen. It is your worship Het is uw aanbidding that is centered on God and God alone die gecentreerd is op God en God alleen. that will change things. Dat dingen zal veranderen. I have seen people Ik heb mensen gezien that can pray. die kunnen bidden. Talking about prayer. We hebben het over gebed. They can pray. Ze kunnen bidden. Baka. For 6 hours. 6 uur lang kunnen ze bidden. 8 hours. 8 uur lang. But I've also seen people Maar ik heb ook mensen gezien that know how to worship God die weten hoe God te for aanbidden. who He is. Gewoon om wie hij is.
for who he is. Gewoon voor wie hij is. And things begin to happen. En dan beginnen er dingen te gebeuren. Worship Aanbidding has to do with who God is, not what he is done for you or what he is still going to do. Aanbidding heeft te maken met wie God is en niet met wat hij voor u kan doen of wat hij nog voor u staat te doen. Praise and thanksgiving has to do with the things he has done, and everything praise and thanksgiving it still has to do with him, because you are not talking about you are talking about him. En lofprijs en dankzegging hebben te maken met hem. In the Old Testament, In het Oude Testament the Lord was teaching us, leerde de Heer ons even though dat ook the al tabernacle came in the house, kwam de tabernakel in het huis. it was not a password for the glory to be manifested. Dat was nog steeds geen paswoord voor de heerlijkheid om gemanifesteerd te worden. Even though Ook the al Holy Ghost is in you, is de Heilige Geest in it's u, not a guarantee dan is er nog steeds geen garantie for the glory voor die to heerlijkheid be revealed. om ontrafeld te worden. But the moment Maar het you moment start to worship dat God, u God begint te wherever aanbidden, you go, waar u ook gaat, that glory dan zal die that is in heerlijkheid you die in u will begin is, to change things. beginnen dingen te veranderen. We pray a lot. We bidden veel. If I tell you today to stay in the house and praise God by yourself, put the music out for 1 hour, you will get tired. En als ik u nu vertel dat u thuis alleen, zonder muziek, nu de Heer moet lofprijzen voor 1 uur lang, dan zult u er moe van But worden. if I tell you to Maar als pray, ik u vertel om te bidden, dan gaat u het proberen. some people will try. Sommige mensen They zullen will try proberen. this for 1 Ze hour. zullen het tenminste voor 1 uur proberen. But what you don't know is Maar wat u niet the weet, devil is dat de duivel always wants altijd to wil focus on your challenge dat u zich alleen maar focust op uw and uitdaging yourself. en uzelf. The only time De enige keer that you lost sight of you dat u zich van uzelf verliest, is when you make God himself is wanneer u God zelf your number one. uw nummer 1 maakt. When you see him to be your everything, Wanneer u hem ziet als uw alles, you praise him. dan prijst u You hem. thank him. Dan dankt u It's hem. about him. Dan draait het It's om about hem. him. Dan draait het It's echt om about hem. him. Dan draait het No om matter hem. what happens. Maakt niet uit It's wat er about gebeurt. him. Dan draait het alleen om Something hem. happened. Dan gebeurt er dus ook iets. The only thing Het that enige stops a child of God dat een kind van God from receiving his weerhoudt miracle van het ontvangen van zijn is wonden himself. is hij zelf. And the devil knows En that. de duivel weet dat hoor. Why do you think Waarom denkt he u gets you busy dat hij u heel druk with your houdt pain? met uw eigen pijn? The things you don't have. De dingen die u maar niet heeft. I will never forget this story. En ik zal nooit het verhaal One vergeten. day, Op een I dag went to my kids' school ging ik naar mijn and I kinderenschool. asked my friend. En ik had mijn vriend One daar. time I don't go there. Heel lang ben ik er al So niet I geweest. don't know Dus how he's doing ik right. weet niet eens hoe het nu met hem gaat. But one day Maar op een I dag saw him drive zag ik hem rijden. with a Porsche. Met een Porsche. Boom. Boom. He doesn't only have a Porsche. En hij heeft niet alleen een Porsche. His wife was having Q7. Zijn vrouw had een They Q7. have another, how do they call it, Tesla. En ze I hebben don't ook nog know een what keer they een have. Tesla. They Ik just weet have niet wat this. ze allemaal hebben, maar ze hebben gewoon heel veel dingen. So one day Dus op een dag he drove off reed hij weg. and I was looking at him. En ik keek naar I hem. said, oh, Ik zei, oh, this man is blessed. deze man is gezegend. En toen hoorde ik de geest des Heeren As if zeggen, you are paying. alsof jij zijn rekeningen betaalt. I said, okay. Ik zei, oké, Thank you, Lord. dank u Heer. You are helping me to know Heel aan te how weten much debt he should have. hoeveel schulden hij waarschijnlijk wel niet heeft. You can be admiring things. Dingen bewonderen. You miss your worship. Daarmee mist u uw God wants you to aanbidding. worship him God wil dat u hem aanbidt. for who he is Gewoon voor wie and hij where is. you are. En waar u And to be bent. content with En him. om daar tevreden met hem te zijn. Hallelujah. You are getting busy. I don't Ik have ben daar this. bezig met... I don't have this. Ja, ik heb I don't have Ik this. heb dat niet. Those things should not stop you Maar die dingen moeten u niet weerhouden from worshiping him. van hem te aanbidden. You came in this world. Toen u in deze wereld bent gekomen, toen heeft u niets met u meegebracht. En wanneer u hier weggaat, zult u ook niets met u meebrengen. Het enige wat u bezit en wat u hier zult zien op aarde en in de hemelen is God alleen. You're not going to meet nobody. U gaat niemand anders tegenkomen. People in hell. Mensen in de They are hel crying to God. roepen het uit. You in heaven. U in de You are hemel. rejoicing about U him. verheugt It's about zich in God. hem. Want
Get it straightened out. En maak het heel recht voor uzelf. It's not about pain. Het draait niet om dingen. Things are for your comfort. Dingen zijn voor uw gemak. But don't worship things. Maar aanbid geen dingen. More than the God that gave you them. Meer dan de God die u die dingen heeft gegeven. What are you crying about? Waar huilt u nou om? I'm single. Ja, ik ben alleen staan. What are you crying about? Waar huilt u nou Even om? when you are married, Zelfs wanneer u you will getrouwd still feel bent. something you Zult u need. steeds voelen alsof u iets nodig heeft. Amen. Amen. I need money. Geld nodig. Even when God gives you the money, Zelfs wanneer God u dat geld there's still geeft. something. Dan is er dan weer weer iets So anders. why don't you worship Him? Waarom aanbidt u niet gewoon? This is the Old Testament. Dit is het Oude Testament. They have gold. Ze hadden goud They daar. have Ze silver. hadden zilver daar. They gave prayer. Ze gaven gebed. They did Ze everything. deden alles. Nothing happened. En niets gebeurde er. Nothing. Helemaal I niets. was thinking something is going to En happen. ik had gedacht dat er wel iets zou zijn gebeurd. I was thinking. Ik dacht. That's why they say. En daarom zeggen ze. That's why the Bible is talking about. Daarom spreekt de Bijbel van It's aanbidding. the highest form of prayer. Is de hoogste vorm van gebed. Because Want it takes you het neemt u past everything verder naar alles. and you find yourself En u bevindt uzelf in His presence dan in zijn and He aanwezigheid. starts to talk to you. En dan begint hij tot u te spreken. And when He talks to you, En wanneer hij tot u it's spreekt, 1 minute. dan is het nog maar 1 minuut. It's 1 minute. Dan zit het in die 1 minuut. It's 1 minute. Het is maar 1 minuut That thing that you are doing. dat dat ding waar u zo mee te maken heeft, dat het in één keer verandert. Because in worship, Want in aanbidding God always makes you to know laat God u altijd weten the devil is nothing. dat de duivel niets is. Amen. I did not say you should not pray. Ik heb niet gezegd dat u niet moet bidden, Because here we saw want hier hebben we kunnen zien Solomon did the opposite. dat Salomo het tegenovergestelde deed. He prayed Hij bad and did all his gymnastics. en hij deed al zijn gymnastieken Nothing happened. en er gebeurde Until niets. the priest started to pray. Totdat de priester begon te Since bidden. Father David. En zie zijn vader David. Go back to the text. Als je teruggaat naar die This is how tekst, David started. is dit hoe David begon. Dancing, Hij begon dansen. getting loose. Hij ging helemaal He los. loose his coat. Hij verloor zijn jas. Somebody hold this coat for me. Let me get loose. This jacket sometimes. En iemand houdt mijn jas vast. Ik wil losgaan. You see, Ziet u, Solomon Salomo did the opposite. deed het tegenovergestelde van zijn vader. When the ark came, Toen die ark kwam, David David worshiped God. aanbad God. But yeah, Maar hier when the ark came, kwam die he first ark of all prayed. en hij begon allereerst te bidden. Hij ging offeren. My friend, thank you for helping me. Now, help me and put this one in. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, And that is our problem. En dat is nou juist ons probleem. yeah. When the ark came, Toen de ark kwam, David danced. danste David. Worship God. Hij aanbad God. Get loose. Hij ging Then helemaal he los. blessed the people. En toen ging hij het volk Now, zegenen. Mr. Solomon, Nu, meneer Salomo, when the ark came, toen de ark the kwam, first thing he did, het eerste wat hij he deed, prayed, was dat hij bad. he sacrificed, Hij offerde. he did his En hij gymnastics. zette deze gymnastiek. Nothing happened. En niets Then he gebeurde. worshiped God. En toen ging God pas aanbidden. Why can't we learn fast? Waarom kunnen we niet heel snel Dat is het. leren? Dat is het. Why do we struggle? Waarom worstelen we zo? You know why? Weet u waarom? David David knew God. kende God. Solomon Salomo didn't know him. kende God helemaal niet. And that is what we do. En dat is wat we doen. Akema, akwakata. You miss the scripture that says, be still and know I am En u God. blaast in tongen, maar u mist dat schriftgedeelte dat zegt van, wees stil, ik ben de Heere uw God. My bills. Mijn rekening. Oh God. Oh I God, bind the devil. ik bid I die loose. duivel. Let the door Maak open. los. Shut up. Laat die deur geopend zijn. Haal Shut alsjeblieft uw mond. Those bills, Die they rekeningen are not bigger than God. zijn niet groter dan God. Don't make your problems Maak bigger die than problemen God. nooit groter dan God. Don't make your problems Maak die bigger than God. problemen nooit groter dan God. God is God. God is God.
before the problem show up. En voordat het probleem He is verschijnt, God. is hij And the God. problems En de will leave. problemen He zullen will weggaan, still dan be is hij God. nog steeds God. Why do you make it bigger than Waarom God? maakt u het groter dan God? You don't understand. Ja, u begrijpt het They give me niet. 5 days. Ze hebben me maar 5 dagen gegeven. Die Is incasso. incasso Maar is bigger incasso than God? groter dan God? Sometimes people tell me things. Soms vertellen mensen me Then I dingen. tell them, don't worry. En dan zeg ik, ze maak je niet druk. Just let it be. Laat het. They don't understand it. Ze begrijpen het niet. They say, you don't know how I feel. Ze zeggen, ja, maar u weet toch niet hoe ik me voel? Why? Oh, come on. The Bible says De Bijbel zegt, Moses Mozes knew the ways of God. kende de wegen van God. And the children of En de Israel, kinderen van Israël they knew his acts. kenden zijn daden. That's why En Moses daarom worshiped Mozes God more. aanbad God meer. Why others Terwijl were anderen complaining. zo aan het klagen waren. You see, sometimes Ziet u soms, I just sit in church. zit ik in de kerk I sit there. en ik zit I daar can sit there for hours. en ik kan daar uren zitten. I'm here at 5 o'clock. Ik ben hier 5 Sometimes I'm uur here. en soms ben ik Then hier. sometimes I see how the Spirit of the Lord said to me, En soms zie ik hoe de Heer, Geest Heer me zegt, move here. ga weg Go to the en altar. ga naar de andere kant. Now, church, Nu kerk, get it straight today. ik krijg het heel recht At vandaag. that point, Op dat I'm punt not praying anymore. ben ik niet langer meer aan het bidden, I'm listening. maar dan ben ik aan het luisteren. He will not talk to me. Hij wil dan tot mij spreken. Because it's what he says Omdat het is in wat hij zegt, that will change my situation. dat mijn situatie in verandering brengt. Het is niet wat ik zeg. Which I am still in the Old Testament. En ik ben nog steeds in het Oude Testament. Jesus. So you see, Dus ziet u, because you are not properly taught, omdat u niet op de juiste manier is onderwezen, you magnify the wrong thing. verhoogt u dus het verkeerde. We magnify situations. We verhogen situaties. Salomo Did his best. deed zijn best. Nothing happened. En er gebeurde maar niets. But David, Maar David, when the ark came, toen de ark kwam, he started hij dancing. begon zo te He started dansen. worshiping. Hij begon zo te Started aanbidden. dancing. Hij begon zo dankzegging te doen. The presence was so En strong. de aanwezigheid was zo sterk. Then after that, En daarna he blessed the people. ging hij het volk zegenen. Solomon Salomo did the opposite. deed het tegenovergestelde. Children of God, Kinderen van God. worship means Aanbidding you betekent see God to be your everything. dat u God als u alles ziet. You see, U ziet hem alleen nog worship maar. is a lifestyle. Aanbidding is gewoon een levensstijl. It's not only when because I come and hear a slow song. Het is niet alleen maar omdat je een langzaam liedje hoort dan. It's not in the slow song. Het zit er niet in het langzame liedje. Neither is it in the hot song. En ook zit het niet in dat hete liedje. Did I say we should not sing? Heb ik gezegd dat we niet moeten zingen? Of course. Tuurlijk wel. The Bible says enter his gates. De Bijbel with zegt, thanksgiving, ga door de poorten met een loflied. and his courts with praise. En in lofprijs. David said, David zei, 7 times a day will I praise. 7 malen per dag zal ik de Heer prijzen. 7 times a day. 7 maal per dag. See that? Isn't that amazing? 7 times a day will I praise the Lord. En is dat niet verbazingwekkend dat 7 malen per dag ik de He Heer said, zal from the going prijzen? out of the sun to the rising of it, I will pray. Oh, Jesus. It's not a wrong thing to sing unto the Lord. En het is niet verkeerd om te zingen aan de Heer. But you see, Maar ziet u, and I will leave this for next week. en ik zal dit voor volgende week laten. God doesn't want us God wil niet dat to wij be emotional emotioneel worshipers. de aanbidders zijn. Amen. Amen. Thank you. If I start it now, En als ik er nu mee begin, you will not get it. dan gaat u het niet So I will krijgen. stop somewhere Dus ik zal ergens eindigen. very soon. Heel erg And I gauw. will stop with the Old Testament. En ik denk, ik zal eindigen nu met het Oude Testament.
This is just the Old Testament. Dit is gewoon nog alleen maar het Oude Testament. What is that thing Maar wat is dan dat ding that stops you from worshiping? wat u verhoudt van uw aanbidding naar God I toe? can know Ik kan from weten how you give, van hoe u geeft how you respond to it. en hoe u erop It reageert. says a lot about your Dat heart. zegt heel veel over uw hart. A lot of things. Heel veel dingen. A lot of things. Heel veel dingen. You see, Ziet u, that word that they use, where your heart is, dat woord wat ze gebruiken daar waar uw hart is. that's where your treasure is. Daar is waar uw schat It's ligt. talking about a worshiper. Spreekt over een aanbidder. If my heart Als mijn hart is fixed on God, helemaal gefixeerd is op God, I will give him everything I have. dan geef ik hem ook alles wat ik heb. Since I know in this life, Sinds dat ik weet in dit there leven is nobody dat er niemand that is partners with God die met God partnert, that never that end up lacking. die uiteindelijk The gebrek person heeft. always have more than enough. Die persoon heeft altijd meer dan genoeg. God wants us God wil dat wij to give him the glory. hem alle lof en glorie geven. Job said, Job zei dat, though he slay me, ook al heeft hij mij geslacht, yet I will trust him. toch zal ik mijn vertrouwen op hem stellen. Job 13 verse 15. Job 13 vers 15. Don't let your problems Laten uw problemen steal your worship. niet uw aanbidding roven. When you get up in the morning, Wanneer u 's ochtends opstaat, forget about your wife. vergeet uw vrouw dan. Forget about your children. Vergeet uw kinderen dan. Lie down before God. Maar lig voor het aangezicht van God. Amen. Lie down before him. Ga voor hem liggen. Say nothing. Zeg niets. Say to him, you are my owner. Zeg tegen hem, u bent mijn To eigenaar. you alone, Aan u alleen I give the glory. geef ik alle glorie. I will worship you Ik zal u aanbidden for who you are. voor wie u bent. You see, Ziet u, you can only worship God u kunt God alleen aanbidden, based on how you see him. gebaseerd op hoe u hem ziet. Where your focus is, Daar waar uw focus is, that is how you will worship him. dat is hoe u hem zult aanbidden. Oh, there is this amazing story in the Bible. En er is dit heel verbazingwekkende verhaal in de You know, Bijbel. sometimes, Weet u, soms, I'll be honest with you. ik zal eerlijk met u zijn, I was coming downstairs ik kwam naar beneden and I was telling the Holy en Spirit, ik zei tegen de Heilige I don't Geest, know how to start. ik weet niet eens hoe And I ik moet don't know how to beginnen. teach this. En ik weet niet eens hoe And dit I was te crying. onderwijzen en ik was aan het huilen. I said, well, let's go. Ik zei, laten we gaan. You know how to do it. U weet hoe dit te doen. And I was just worshiping him. En ik aanbad hem gewoon. And whenever I stand before God's people, En wanneer ik altijd sta voor Gods volk, I want to be honest. dan wil ik eerlijk zijn. He has never for once Hij heeft nooit eens abandoned me. mij verlaten. Every 1 minute. Zelfs niet 1 minuut. Since I start to preach, Sinds dat ik ben begonnen met I've prediken, never struggled to preach. heb ik nooit geworsteld om te prediken. Whenever I stand before people, Wanneer ik sta voor mensen, He gave me scriptures. dan geeft hij mij schriftgedeeltes. I didn't know this myself. En ik wist het zelf It niet was eens. my wife that made me know. Het was mijn vrouw die me dit liet weten. He said, your problem is you don't even just know where to start. En ze zei, je probleem is gewoon dat And je it's niet eens weet because waar te of the one beginnen. I worship. Maar het is vanwege degene die ik aanbid. You see, when something is, you are full of something, Wanneer je echt vol van iets it bent, comes out in diverse directions. dan komt het in verschillende richtingen eruit. I remember this woman in En the ik Bible, herinner me nog deze vrouw in de in the Bijbel. book of 2 Kings, In het boek van 2 Koningen. the Shunammite woman De Sunamitische that vrouw. took care of the man of Die God. zorgde voor de man van God. She did not ask nothing. En ze vroeg om Oh, niets. God, oh my. She saw the man of God Ze zag de man van God.
She just only heard that he was passing that Ze way. had alleen maar gehoord dat hij langs zou She komen. smelled God. En ze rook God. She said, come to my En ze house. zei, kom naar mijn huis She toe. prepared Ze it. bereidde een ruimte voor. That is worship. En dat is She aanbidding. made everything ready. Ze maakte alles gereed. Next week you can miss it. En volgende week kunt u dus niet And when missen. she made everything Toen ready, ze alles gereed had the man of gemaakt, God asked her, vroeg de man van God haar. Wat wilt u? hey! When you begin to worship En wanneer God, je God begint te aanbidden, you don't need to ask. dan hoeft u niet te He will start vragen. asking you, Hij zal dan u beginnen te vragen. Mijn dochter, what do you want? wat wilt u nou? And you know the woman En weet u, de said, I vrouw don't need anything. zei, ik heb er niets van nodig. And the servant said, En toen zei de she dienstknecht, doesn't have a child. zij heeft niet eens een He kind. said, God will give you a child. Zal je een kind geven? But the lady did not ask anything. Daarna had niet eens om iets gevraagd. How many of us are missing life? En hoeveel van ons missen het in het Because you leven? don't know how to honor God. Omdat u niet weet hoe God alle eer te geven. What do you want? Wat wilt u nou? It is all in your worship. Het zit hem allemaal in uw aanbidding. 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 Aanbidding.